Oftewel, de camera's lopen. Oké. Geluid loopt. Ja. Dan ben we in feite begonnen met het opnemen van een podcast. Oh, hoeveel is dit het eigenlijk? Weet ik niet. Het ging ervan af hoe het besjost. Was het koffieskoft meenemen? Was de Game of Thrones podcast ik nog meenemen? Dan weet ik het zo net. Dan weet ik het ook niet. Maar laten we gewoon zeggen dat dit een heel nieuwe podcast is. En gewoon vanuit daar rekenen je. Ja, prima. Treden. Prima. Zitten ze dingen er al, hel je? Ja, kan wel. Zo van, moment. Hel je allebei daar? 1, 2. Oh. Ik denk dat het net namelijk... zolang ze net begint te blazen in een microfoon. Doe ik net, hè? Nee, is net van doel? Nee. Nou ja, we zitten dus even lekker in het kantoor. Op de achtergrond hebben we wat goeds en heel mooi muziekje nog in. Ja. Daar mag ik het eigenlijk als eerst even nog ha. Ik show even in de camera. Meestal hartstikke leuk naar je showen. Je had goeds op de achtergrond een heel mooi muziekje. Die is makkelijk toch alle duurt van Kammen. Oké. Die stuurde me namelijk ook een mailtje. Ik had steeds een mailbericht, maar dat klinkt wel heel erg goed erin. Dat klinkt wel heel formeel. Jawel, maar hij stuurde me een mailtje en die zei van jongens, ik ga je een podcast doen. Het lijkt me hartstikke leuk om voor hem nou een jingle te maken voor die podcast. En voor de Friese vlogger. Nou ja, ik zei, tuurlijk. Ja, net. Ja, net. Maar hij kon je het ook. Hij koert. Ja? Hij had me wat links doorgestuurd van, hey, dit is mijn werk. Dit meidje, hè? Ja. Je had wel werken voor... we zien nog weer een documentaire, had er wel geloerd en zo verdienen. Ik wil sound design volgens mij. Dus nou ja, het opstuurde, ik had jet. En nou ja, je het nou zelfs. Ik ken het. Oh, cool. Ja, leuk hè? Ja, misschien ben er nog wel meer mensen die iets leveren willen. Ja, of misschien een soort van, wat dan eigenlijk? Ja, weet ik niet. Jingles, dat past natuurlijk bij, maar ja, ik kan van alles verzinnen. Ja. Als iemand wat doet in zijn dagelijks leven, denkt van, hé, dat draagt bij. Gewoon een mooie podcast of iets leuks voor de video's van de Friese vlogger. Dan. Meld die. Ja, net, stuur gewoon een mailtje. Hè? De oude dude had ik die in. Ja, info@frieskevlogger.nl. Ja. Leuk. Ik had trouwens even een koptelefoon op die, want ik ben de audio even onder het harken. Ja. Want vorige keer was ik nog net heel tevreden. Ik wil wel, die podcast vind ik wel heel belangrijk dat de stem goed opname wordt. Dat snap ik. Ik heb wel het idee dat het nog wat helderder klinkt dan dat ik klink. Ik snap net zo goed dat het online. Ik denk omdat ze een koptelefoon op haast. Zo het er komt het eerst? Zo best kennen. Dat ik tegelijk praat, dat ik het dan... Ja, ik denk dat dat het is, ja. Dat resoneert dan wat. Ja, hè? Ik denk het wel. Of zit ik een beetje betrebbel bij mezelf erin gooien. Ken Aas nog wel, hè? Ja, ja. In Oh, ja, dat ken in ik. post. Oh, in post. Ja, als ik gelijk. Ja. Zeg ik dat gewoon dan? Dan doe ik gewoon eerst nog zo. Ja. Ik jij het nou ook net, dus... Bij dit jingle, of bij dit, hoe moet ik het eigenlijk noemen eigenlijk? Dit themaatje, daar zit voor mij een soort afsluiter bij. Oh ja. Dus die mag ook even een jaar lid. Dan ben we zo, nou, dit wie dan de intro. En dan komt er op een gegeven moment dus, nou denk ik eigenlijk een soort van einde aan het geheel. En dan... Nou, morgen weer even zitten. Heet wie even een tijdje natuurlijk. Hè. We gaan het altijd even vol tijd om dit alweer samen weer even te doen. Aan de ene kant, het is ook net per se hele volle moeite. De vorige keer hadden we het in het oren een gedeelte van ons kantoor die. En dat we wat meer moeite, dan moesten we meer lucht omschaffen. Nou, zo meer is het weer heel erg oerbelucht. Dus ik denk, weet nou eigenlijk al voor de volgende keer, ik waarschijnlijk ergens waar het net zo oerbelucht is. Bijvoorbeeld daar in het kantoor. Ik zou zeggen, we hebben een heel groot kantoor. We hebben heel veel plakjes. Ja, we kunnen wel proberen, hè? Ik heb ook zien hoe uw kantoor er een beetje uitziet via de podcast. Ja, want die wordt steeds mooier in ons kantoor. Ja. Dat is, er komt steeds meer kleur op een wang en zo zeggen. Maar het is gek om het misschien te zeggen bij een kantoor dat er kleur op een wang komt. Ja, als de mjorren als wang beslist en dan is de verf min of meer een soort make-up. Dan komt er telkens wat meer kleur, wat meer opmaken. Mooi zijn. Daar moest ik aan denken toen ik bezig was om dit een beetje voor te bereiden, deze podcast. In mijn voorbereiding van 4 minuten die je verdienen had. Ja. Toen dacht ik even, nu had je ook iets heel moois zijn namelijk. Ik moet een beetje inleiden, denk ik. Ik ging ook dit weekend een jeetje. De week even op visite, visite bij mijn broer, mijn omke zei ze wie jeetje. En nou, wist wat Gibbs een jeetje, dus je zit in een kring. Toen praten ze op mij elkaar, dat kerst het wel. En toen kwamen we in één keer kwam ter sprake van de bierflesjes. Ja.
Want je weer bier ontdrinken, misschien op dat moment? Ja, we hebben een biertje in de hand inderdaad. Ja. Een Amstel volgens mij hier in de hand. Dat is zo'n ouderwets bruin pijpje. En toen zei mijn zwager, die zei van... ik weet nog wel, jong, toen ik nog een bier dronk in de year 96... Vrij specifiek hier, maar goed. Het is wel even behoorlijk lang lien, maar dus toen zit er nog 23 centiliter in die flesjes. Oh. Ik zei van, nee, dat klopt net. Er had al die 200 centiliter in dit soort flesjes zitten. Ja. Nou, dan ontstond een levendige discussie over. Mijn broer die mengde zich ook in een discussie. Die zei van, nee, klopt wel wat mijn zwager, dus ik zien zwager natuurlijk. Een beetje een lastig familieding, maar... Laat hem A noemen. Want A zei van ja, dat klopt wel. Dus vroeger zie je er 22 centiliter in die flesjes. Waarop ik zei van nee. Maar even, het zijn dezelfde flesjes. Hoe bedoel je? Nou ja, het lijkt me toch heel sterk dat je dezelfde flesje hast, maar dat er meer in past. Ja, het zijn gewoon diezelfde bruine pijpjes in principe. Ja, er net meer in. Dat past toch zo vol in en dan houdt het toch op. Ja, misschien had ze ooit een keer dat formaat van de fles onpast. Dat ze toch een soort van dachten van nou 22 centiliter, dat is de volle. Ja, wie mij zit flesje 0,3 centiliter liter. Ja. Een soort shrinkflatie. Ja, inderdaad, een soort krimpflatie. Ja. Die ziet toch dat gaande west is. Ja. Maar ik zei nee, van 86 hier een beetje googelen. Van 86 broeken ze die standaard flesjes. Maar ze wonen nog steeds net omliek. Dus er kwam wetenschap. Hoe is het bewijs op zacht? Nou, dat moest toen nog, op dat moment moest dat nog gebeuren. Het bewijs wie er nog net hielendal. Toen moeten bepaalde mensen een wedje. Ja. Ik kan omkesser weer bij belutsen. Die zei ik van nee. Dan kregen we er steeds groter. Ja, wat mijn heid zei dat klopt wel. En wat mijn omke M in dit geval zei dat klopt wel. Wat oma Eduard zei nee, dat klopt net. Dat ging net niet mee. Oh. Dus, en wat ik zei, mijn broer die mengt sigaret in, die zei ik van, nou nee, ik weet nog wel dat we vroeger die flesjes dronken. Als je er ooit erin ja, een beetje, toch van, ik ga heel veel van die fles door de hand halen, dus hoe zou ik nog net weten dat er net in, of wel in zitten had. Uiteindelijk ga ik toch even flink ontziekje west en kwam ik dus achter, nee, het is wel echt. Ik ga goed onderzoek doen op het bieretiketten.nl of zo. Dan krijg je etiketten op ziekje van oudere flesjes Heineken. En dus die 200 milliliter. En het gaat toch om die flesjes. Maar ze moeten nog steeds net leeuwen. En wat zei dus toen nou bij de lunch? Ja, dat ze waarschijnlijk dat dit een soort Mandela-effect is. Dus dat ze als groep iets leeuwen en denken dat dat dan weer is. Ja. Dat is een soort groeps desillusie of zo. Ja, vreemd eigenlijk. Mandela-effect. Er zijn heel veel voorbeelden van. Mensen denken hoe iets eruit ziet en dat is dan net zo. Nee, inderdaad. Hoe wist u dit dan? Is dit iets wat was toen zelfs... Ik kwam wel een keer zien in mijn stroopdachten op het internet. In mijn doomscrolling, ben ik het wel zin aan. Wist ik wel eens vaak het zin aan in het echt? Of nee, zat ik het nou misschien zin aan ben? Dat ik misschien op een jeetje virus of ik noem maar iets. Nee. Ik wil er wel terug triggeren. Ik denk van mensen die haal je iets in de holle. Dat het altijd 23, in dit geval 23 centiliter west had. Mm-hmm. En dan is er een oor die zegt van, ja, dat is dus net zo. En dat vinden ze dan lastig om, zelfs bij een wetenschap, dat hartstikke, maar dan is het nog lastiger om, dus wat dat dat die eigen geheugen, die eigen denken, die eigenlijk, meer of meer in een steek liet. Ja, want ik het echt opzocht dat ik op, inderdaad wat ik zei, ik had litten van Juno en ze moeten nog steeds niet leeuwen. Nee. Ze winnen eigenlijk net terug, toch best wel voor mij eigenlijk wel onomstotelijk bewijs, winnen ze eigenlijk net vatbaar. Maar hoe kerst hun nou wel van overtuigd van jongens, want du hast bewijslast. Ik bedoel, ik neem aan dat gewoon een legit website is. Mijn omkesser die zei van dat is misschien wel bewerken, maar AI en... Wow, die kan 4 dan, joh. Maar die is wat jonger, die is nog wat sexy zandje. Ja. Dus die zit misschien midden in dat alles manipuleerd wordt, hè? Mm-hmm. Dus waarom zou dat dan net manipuleerd wezen? Misschien is dat wel steeds meer gaande, hè? Dat mensen steeds meer denken van maar dat is manipuleerd. Want je komt in een soort van, misschien toch in een soort van era nou, van waarin ik luisterde wel eens naar een band en die hadden een versje, dat is dan een Engelse band. Nothing is true and everything is possible. Dus nee, het is weer, maar en alles is mogelijk. Ja. Dus het is echt van, nee, het is weer.
Dus drink je, is misschien wel je eigen waarheid wil creëren. Zeg ik, nou ja, ik dronk altijd 23 centiliter flesjes bier vroeger. Ja. Ik alweer het net zo. Maar die toch. Maar maakt het dan nog wat uit? Voor een weddenschap wel. Ja. Ja. €4. Ja, €4. Ze woont me net, ja. Nou ja, Wat maakt het dan? Er zal toch in over de brug komen, Maarten. Ja, maar wat maakt het dan? Nou ja, ik zou zeggen, doe haast een bepaalde bewijslast onleveren via een externe bron. Die blijkbaar al jarenlang etiketten verzamelt en online zet. Kijk, meerdere etiketten van verschillende fabrikanten. Van Amstel en van Heineken. Want ik begreep me 86 bij zo'n oergang op dat type fles. Maar dan wil ik eigenlijk wel zien, die 33 centiliter etiketten uit dat perk wil zien. Ja, uit Nederland ook, want de stelling die eigenlijk van, want mijn zwager die zei dus van ik zie het vroeger altijd bier te drinken, bij de jeugd zo zien van worden. Daar hingen we altijd die flesjes van 33 centiliter. Ja. En op dat moment dronken we. Dus het was een beetje daar precies. Het is net zo van een Boetenlands fles. Nee. Het is vrij kaderd. Ja. Wat fiets van zulke weddenschap? Ja, dat is wel interessant. Want het hier het wel... Het hier de discussie was helemaal. Mooi voor een jeetje. Ik kan het in een volgende jeetje. Ik wil eens een op tafel smieten. Dus even ik nog €4 kan het ergens. Ja, dat is een beetje. Dat is gewoon wat een beetje veel. We meestal vatbaar verbinden. Ja. En wat weddenschap morgen weer van stel zeker wie van die ik toch win. Ja. Maar goed, dat is misschien 1 keer doen, 2 keer. Maar dan op een gegeven moment dan... Ja, dan is ik een soort... Nou, de leeuw is die misschien op een gegeven moment wel. Ja, dat noem ik meer het Bart poker effect. Ja. Dat meestal nemen maar die poker om, dat is toch wat het mist. Ja. Ik zeg dat ik net kan pokeren. Ik speel alleen maar met een goede hond. dat is het verhaal, hè? Ja, dat is het verhaal. Ja. Ik speel alleen maar een goede hond. Ja. En dat stellig volhouden. Ja. Maar dan maak ik zin als een goede hond natuurlijk. Ja. Dat is het geheim. Ja. Ik ga net zoveel tijd. Ik heb een vrij onvoorbereide podcast dit vinden. Want ik weet ook niet precies welke kant ik nog met deze podcast precies uit wil. Nee. Maar we nog correct wat oren podcast door Frieske Nijtjes misschien bespreken. Nou, alleen dat het iets is, toch? Dat er iets bijzonders gebeurt. Oké. Iets wat... Wasberen die bij de hakers hoe wij rennen. Of uitnaaien. Ja, een mooi verhaal. Had ze al vol of net? Ik heb geen idee. Of rennen je nog wilde wasberen om? Ik ga zo naar het jongen. Ik heb hier op zich aardig zicht hier. Ja. Op het Zuiderplein. Hier ga ik zo naar het jongen. Nee. Maar wisten ze net dat die beesten graven kennen? Of wat? Ik ga het heel net volgen. Hè. Ik ga normaal wel een louter krant, maar ik ga ook een orenkrant tijdelijk. En lees de louter krant even net. Aha. Ja. Dus ja, ik ben eigenlijk even verstoken van het Frieske Nijs. Ja, ik weet het net. Ik heb wel een op Friesland nog even gekregen, even jongen. Maar ja, kom ik net heel vol. Ik ging net dat ik dacht van, dit is zo bijzonder, hier maar wat even nog aan. Nee, toch af het roer. Ja. De wasberen. Fries woord voor wasberen, ik weet dat net. Waskberen, ja. Nee, geen idee. Klinkt net echt heel... Wat ik wel even vertellen hoe is, maar dat is ik voor de harker misschien wel eens keer bezig met een riegen dus over Frieske dialecten. Ja. Had ik voor hier een keer zijn in een video van, daar heb ik wat zin voor gekregen van de provincie om daar te werken. Dus ik ben nou al wat meestal bij Del West om te interviewen over verschillende Frieske dialecten. We hebben bij Emiel West om over het Woordfries te praten. Deze weekend bij Pieter Wilkens West over het Ljouts te praten. Dus denk ik van, maar Pieter Wilkens die zongt toch altijd in het Fries. Hier ken ik heel goed Ljouts. Dus zet ik wel Ljouter vestjes maken en is wel echt een soort van, nou voor mij, tenminste ik ga maar praten, wel een taalpurist, maar ik wil graag echt de taal zou spreken, zat er misschien, nou ja, bedoeld is, wie ik net kan het zo zeggen, maar... Je wilt graag heel correct spreken. Ja, je wilt graag wel echt, graag correct doen. Ik ga nog niet schrik nog sprutsen met een man uit Gasterland. Dit wordt het Gasterlands eigenlijk praat. Een rapper, toch? Ja, een rapper, inderdaad. Ja. Rapt nog net in het Gasterlands, maar je zit wel na te denken om misschien een plaat uit te brengen in het Fries. Ja. Of misschien het Gast, dat weer net heel ruud. Vond ik zo leuk. En het Gasterlands, dat kenmerkt zich echt, wat zei ik er weer van, hè, dan... Als er een lunchen gaat, dan moeten de bedden maar op tafel. De budden? Ja, de bedden. Oh. Een beetje de bedden. Ja, bedskip maar dat waren. Ja. En het bed, oh nee, dat is wat op. Het bed zit, een bed voor de kap. Nee.
Wat zullen we dat zeggen? Bart voor de... Dus dat wordt wel hartstikke leuk. Het is bezig. Ik hoop dat binnen no en... Ja, het is een season. Binnen no en maand dan wel de eerste versie... of de eerste aflevering online ken. Hoeveel dialecten komen erin dan? 4. Dus Klaarkloets komt ook nog. En het Beeldkers. Beeldkers, ja. Natuurlijk ook een zeer bijzonder, nog wel bekend dialect in het Fries. Ja. Is het een Fries dialect? Dat is nog af en toe de vraag. Stadsfries wil ik wel een beetje voor zijn van nee, het is eigenlijk een Nederlands dialect. Mm-hmm. Maar ja, dat is soms kip en ei verhaal denk ik een beetje. En als wie beeld natuurlijk echt voor mijn ambities af volgens mij. Dat ik had een boek van je. Dus in die aflevering komt er wel meer achtergrond bij. Ja. Maar dat er inderdaad ik toen een tiertje als die diek natuurlijk daar, de Beelddiek, Beeldkers, Beelddiek. Dat die daar, dat er heel veel mensen uit België en uit Holland daar werken had. Dat die daar heel veel Hollands daar bracht had. Ja, hun eigen taal dat wordt ontwikkeld door de jaren heen. Ja, blijkbaar. Dat het juist ook op oren plakken. Want dat ging er net heen. Maar als bijvoorbeeld in Hielpen. Mm-hmm. Je praat van het Hielpers. Wat dan ook wel weer heel oors is. Wat dan waarschijnlijk onder ze hebben van die handelsteden. Dus er komt heel veel in aanraking met... dat begreep ik laatst. Dat is wel van een orenvideo in week bij Willem Skoorstra. Die vertelde ik van er is heel veel handel die in met Scandinavische plakken. Oh, ja. Dus daar komen ook wel weer woorden bij. Of er zijn mensen die ben dan voor de handel wenden om iemand in Hielpen. En dat wie om iemand in Scandinavië, die wat trouwens met je Fries, dan. Nou ja, wat kreeg je dan voor een rare taal, hè? Die maakt er even wat van. Hallo, goeie nee. Hey. Dan mag ik even denken, ja, wat toch gewoon. Nee, er was een artikel in de Louter krant dat hier dan mensen die dan Nederlands of Fries maar hun bij sprutsen. Oh ja. Maar goed, mijn vriendin of vrouw, zei ik, vriendin vrouw, mijn vriendin-vrouw. Die partner. Mijn partner, ja. Die praat Hollands, want die is van origine Hollands. Dus die praat dan Hollands met de band. En ik praat dan vaak Fries, maar dat is net zo. Dat is nog een soort van Fries-Hollands dan krijgt. Nee, we zijn twee gescheiden. Ja, werelden. Ja. Heel verschillende werelden. Ja. Ik een soort van in de hoer zeggen, een oordeling Hollands. Je hebt het alleen maar Fries praten. Maar goed, dat moet ik even in ieder geval kwijt. Ja. En ik ben nog even heel benijd. Het is woord internationaal misschien. Doe vertel eens me een heel Skoflin hier zo'n verhaal. Dat is een heel moeilijk boek moet lezen. Wie is door uit China of zo? Nee, net uit China. Een Chinese schreeuwer. Een Chinese schreeuwer? Ja. Toen is net Chinees moet lezen. Mandarijns of zo. Nee, maar een Chinese schreeuwer dat is een Chinees boek, toch? Wat misschien oerzetten is naar het Engels. Neem ik gewoon. Het wie Nederlands zelfs. Hoe zijn het Nederlands? Maar van u, origineel vanuit het Chinees ding. Ja. Zou het dan vanuit het Chinees naar het Engels dan gaan we en dan naar het Hollands? Sorry, naar het Fries. Denk het wel. Dat ik hem niet kwastklap. Nou ja, kwastklap, nee. Dat is natuurlijk Mandarijns voor het niet in Nederlands. Maar ja. Ik denk dat die eerst uit Engels is vertaald om een groter publiek te bereiken. Maar goed, dat klonk toen heel obscuur, dat boek. Ik denk van, nou, hier is een van de drie lezers van dat boek of zo op de hele wereld. Dat is een heel vreemd boek, zei dus. Ja. Maar nu blijkt het gewoon een skiller. Dat zeg ik niet. Er is nog een serie gewoon van op Netflix. Ja. The Three Body Problem. Ja, inderdaad, ja. Hast je al Nee. Heb net. Ik ben net een taak aan. Als het boek leest, dan is hij heel fan. Ik vond het wel een indrukwekkend boek, ja. Ik ben benieuwd naar de serie, maar nee, dat mag nog even. Ja. Binge het wel even, dit paasweekend. Ja, ik is er voor zit. Ik denk dat ik wel even een paar afleveringen zien wil, ja. Want je was toen een tijdje in hier, ik was een podcast en dat sprutsen we Game of Thrones. Oh ja. En dat komt natuurlijk een beetje waarom, want de makers van Game of Thrones... Ja, maar dat is ik zei, ja. Dat is ja. Ja, een mooi berichtje te pakken. Ja, een heel mooi berichtje. Ja, ik ben wel heel benieuwd. Ik kan er niks zien. Ja. Nee. Ja, ja. Maar ik weet natuurlijk wel hoe het verhaal gaat. Ja, maar ik ben echt benieuwd dan net over, want ik ga een beetje deze dan net zien. Hartstikke van, nou, het interesseert, dan ben ik net zo vol. Nou ja, ik ben er echt letterlijk nog net een taak aan. Echt net? Nee, jongen, ik had small druk. Jongen, wist toch hoe druk ik het had? Ja, maar het zit al een week online. Ja, maar ik ben gewoon... op dit moment moest ik Jonas wel ontwerken, dus ja. Ja, hè? Kom ik er net op tijd, ja. Maar er net continu jongens ontwerken. Er zit wel eens een oerke, dat is toch even wat Schenkeest. Kent er net oors? Dus toen staat er ook? Deze weekend net, ja? Nee, hè? Nee. Of is er gewoon te waardig om nog wat te zien? Nee. Een eigen vond die letterlijk gewoon dicht. Nee. Nee, dat net, nee. Nee, het is een afronde fase van per ding. Dus, en dat, die deadlines die naderen aan rap. Dus ja, nee, het moet wel even gebeuren. Maar,
Geen tijd geamuseerd, die zit het zo druk, dat is echt goed. Ik wil je Gaat wel goed met die. Ik wil je een voorbeeld, ja. Het eerste, dan ben ik nog tot Noordersjaal wel. Dan moest ik nog even terug. Ja, hè? Ja. Dat is wel echt hard voor de zaak. Voor je zaak, ja. Ja. Niet het. Ja, derde Wie zei toch altijd, wie lever je? Dus dan moet dat echt gebeuren. Ja, dat is wel Anders goed. valt u zijn hele belofte voor. Ja. Dat ken het. Maar die belofte is zo sterk bij de mensen, ja? Nou ja, voor mezelf hoor. Wie wil leveren? Ja. Is ik zei, Dat hè? is een waarde. Wie lever je? Ja. Dan kunnen we die goed bedrijf zo nemen. Wie lever je? Ja, leveringen. Leveringen. Soort Marketingleveringen. Expeditie. Ja. Oh ja. Ik had trouwens deze week ik had morgen peteer maar een van de televisie. Oh ja, dat Een ja. Hollandse televisie. De Maar Nederlandse die komt hier toch? Ja, die komt hier, ja. Nou, dat ben ik eigenlijk wel. Ik ben er mooi. Ja, dat best een mobiel, toch? Ja, zeker. Ja. Ja. Zullen we met hem praten? Misschien kunnen we nog carrière maken in Hilversum. Dat is mooi werden. Ja, zou je het leuk vinden? Ja, zo'n nije Matthijs van Nieuwkerk, dacht ik wel. Oh ja. Ja, misschien. Oh, ja, of dan maar een biwerkje. Hè, dat we dat aan de lijve ondervinden. Hè. Oh, ja. Ik weet niet wat die man ooit dingen had, maar ik kan de gekste gerucht noemen. Maar Ja. En wat is het idee dan? Wist een beetje van wat die man wil van die? nou, wel één keer of twee keer jij wat voor hem maken. Dat wie dan een heel erg moeilijk programma voor mij hoe die hem tol worden. Maar ze zo nou een oortijdslot krijgen. En het gaat erom dat ze eigenlijk video's willen vanuit de regio. Oh ja. Dus er wil aandacht besteden aan de regio. Heel vaak wordt het zijn van, goh, in Hilversum een aandacht van Amsterdam of de regio wordt vergeten. Ja. Dus daar willen ze dan echt nou omtinken. Ik snap niet dat loertje. Ja, omtinken moet je aan. Dus ja, jij had al je verhaal, want ik heb ook contact met een jongen die hier in zijn ek vregen. Dat wie vroeger een klasgenoot van die, bij Ja, journalistiek. Dus ik zo wel grappig. Maar ja, dat is een goede plan hier. Dat ze dan met twee mensen de dwang wonen of zo, weet ik veel wat. Zo'n jakhalsachtig idee bijna kreeg ik erbij. Ja, Nou, toch een beetje te wild daardoor dus. wel leuk. Ja, dus ik ga goed een beul van die worden hoofdredacteur. Maar dat is wel leuk. Er is er een juist bij. Weet je Ja, wel? die kan ik maken. Dat kan mij maken. Ja. Ja. Of ik kan misschien wel beamen. Inderdaad beamen. Of ik... Goh, die cultuur is daar echt Ja. flink verziekt. Flink toxic. Nou, ik ga zelf wel eens in Hilversum werken. Maar dat is bij RTL. Dat weet je heel relaxed. Ja, had ik geen last van. Nee. Nee. Ik vond sommige mensen wel intimiderend. Maar wie net omdat ze intimiderend dienen. Nee. Wie meer vanuit jezelf. Hoe heet die man ook weer? Die Hemmen heette die man. Roelof Hemmen. Dat wie zo'n nijslezer. Maar die wie meer gewoon een heel grote man. Oh, van, jezus, wat een grote man. Heel aardig. Heel aardig. Ja, het is echt zo'n aardige beer. Een soort grote vriendelijke reus. Ja, echt weer. Ja, echt een hele grote kerel. Ik dacht echt van, die me op de televisie nooit opvallen. Ze zei hier is dat iets van dat mensen een liedserliedje Ja, als op met televisie. Haast, Maar deze man had Roelof Hemmen nog nooit zo. Een grote vent, ja. Echt. Dan moesten ze verder van met elkaar. Wie met een tafelvoetbal, want dat hier zitten bij RTL, bij de RTL Nieuws rangstage. En hier is half jaar, denk ik. Nou, ik dacht, ik kniep dat ding wel samen. Ik kniep het ding wel vinden. Hier die ding bij die ding van, nou, dat het nou draait. Want die draait zo hard aan die ding, dat begint te rekje. Ja, ik weet dat. Die is echt een... ja, Alleen maar klinkers. Spatsa. ja, ik denk, jeetje. Nee, maar was er wel een verneemstuk, wat ik er wel vernam, dat is wel competitief. Toen was het wel in die zin echt leveren. Ja. En dat ik op vrij kwart termijn en snel, maar het nijs en zo. En ja, bij het nijs vind ik dat dan wel wat... want ja, dan kerst ik ding natuurlijk doen, dus ik klap het een beetje op. Hè, want het mag snel. Ja. Maar, hè, want dan moest ik een beetje een hoofdredacteur of eindredacteur verkeepje van wat het nijs... Als ik daar omkwam van, nou ja, dat ben wat dit en daar. En nou, dat doen we net, want dat klinkt net. Hè, dan moest nog een beetje verkeepje. Van, oh, dat ben... Hoe zie je dit en daar? Ja. Nou, dat klinkt nog eens een beetje druk dit, maar nou, dan moest het wel een beetje verkeerd, jongen, de eindredacteur. Van dat dit item echt wurg weer om in het nijs te komen. Ja. Dus daar gaat het verkeerd in leert. Nou, nee. Net echt. Ik daar ik net volle zin in. Nee. Ik denk van, nou, ik gewoon lekker in Friesland, ging ik wel een Friese vlag uit. Ja. Verkeerd zichzelf. Ja, nou blijkbaar, want die man die is me op het spoor gaan. Dus ja, en die van de televisie nou dan die je daar komt. Ja. Dus ja, of is me op het spoor gaan. Nou, ik weet wel een beetje hoe de lijn er aan binnen, want er zit een jongen bij die redactie volgens mij, die komt direct uit Friesland. Oh, ja. Misschien hem wel erop wezen van, hey, er zit in Friesland, er zit nog in. Ja, die had ermee een beetje nutst, een beetje... Ja, er zit nog een talentje daar ergens daar in het noorden. Ja. Dat is jongen natuurlijk nooit nee, want er zit nog in de regio. Maar Best wel even bel je. zo wat misschien. Ja. Nou, die komt je morgen. Wauw. Nou ja, dan is het goed vrij, hè, morgen. Ja. Het is dwam met de peerste dagen. Een goede vraag, geen idee. Net z'n volle. Nee? Nee. Familie? Beetje relaxen.
Nou ja, dat best wel daar blijkbaar. Ja. Binge-watchen, de 3-body problem. 3-body problem. Misschien nog even fietsen. Bezig met een mountainbike. Ja. Iets een blokje om. Juist goed naar je Zwarte Zaterdag. Ja, enorm. Dat is eigenlijk mijn favoriete dag. Dan doe je dus Witte Donderdag. Ja. Goede Vrijdag, Zwarte Zaterdag. En de snijden is Peerske? Roze Zondag, ik weet het niet. Nee. Dat is de eerste Peerskedag. Vind ik zo vreemd iets. Want, sorry, ik spring een beetje van de hak op het takje, maar Jezus die is natuurlijk op de kruiskamer op Goede Vrijdag. Wie iedereen. Ja. Het is echt algemeen bekend. Ja. De 2 dagen stieren we weer op. Dus dan ben we even dan ben we dus vrede de cruisen. Dan krijgen we zaterdag. Gast nog weer de persje dan? Is dat nou echt gaan we? Ja, dat is mijn Peerske, ja. Maar dat dan? Ja, dat weet je toch verleden hier of zo? Of in Haas? Ja, Haas denk ik, ja. Ja, nee, ja, dat in... ik weet niet waar het is. Het zal ergens wezen. En daarnaast dus, op de tweede dag is het tweede Peerskedij. Ja. Hoe komen ze met die eerste Peerskedij? Dat snap ik net zo goed. Wat wie dat dan? Wat wie dat toen? Kraaien die hand twee keer. Op het cruise. Nog een dag. Dus zaterdag. De Zwarte Zaterdag. Eerste. En maandag is dan de... Ja, de opstanding. Het tweede Peerskedij. Maar dat wisten ze toen toch nog, hè? Ik denk dat dat voor hen gewoon eerste weer. Dat gewoon Peerske weer. Net 1 of 2, maar gewoon Pasen. En dat ze toen dachten van ja, die snijden daartussenin. Daar mag we wat mee. Die had nog net een doel. Nee. Nou, dat was gewoon de eerste Peerske. Ja, maar dat is natuurlijk met de crisis natuurlijk. Wat ik natuurlijk een beetje vreemd is. Ik heb wel eens begrepen dat een beetje meer vanuit dat ze zijn van nou weer door een extra dij voor de arbeiders, dan krijg je een vrije dij. Oh ja, nou, misschien nog ik wel. Ja, dat zou kennen, hè? Dat weet ik eigenlijk niet. Maar hier is wel echt zo typisch zo van dat er 2 dagen tussen zit wat er opsteen is. Ja. Dus bij crisis is net zo van als ze binnen 2 dagen moet feesten geweest, moet hossen geweest omdat Jezus geboren is. Nou, dat zou best kennen natuurlijk. Nee, weet ik niet. Misschien wel. Misschien wordt de bevalling wel zo lang, ik weet het niet. Wie natuurlijk in een stal. Ja. Nou ja, dat hebben hier waarschijnlijk de faciliteit net al de best. Nou, ik denk het niet. Die hadden we allebei een keer meemaken natuurlijk, dat dus vrouwen bevallen binnen. Nou, is dat in stal waar wonen. Nou, weet ik niet. Nee, in principe net. Tussen de skiën en de guide. En, in het heer. In het heer, hè. In de kribben. Heel in de voederbak. Van de... Ja. Nee, hoeft net. Nee. Dat lijkt me net zo hygiënisch. Nee, dat zit net best. Vieze beesten daar al, ja. Je had wel warm. Ja. Peeske. Dat is de cruisering, hè? Dat wordt nog net kruisering. Nee, maar als ik van die meesten die worden dat nijdwan, hè? Die worden cruiser geworden dan op dat moment. Zoals ik was wel een cruisernagel worden. Nou, even net. Nee? Had ik mij kiezen? Nee. Dat ken mij maar zien hoe dat is. Ja, dat lijkt me vrij pijnlijk. Ik weet niet hoe ze dat door. Ja? Voor mij slaan ze wel echt die speaker. Ik weet niet, ja, dat is heel vreemd toch? De speaker door de hoorn. Ja. En dan je in de oorhoorn. Door de voeten. Wat een rare manier van dwan eigenlijk, hè? Goed van mij net, ja? Nee. Maar ja, met de positieve bezin is Goede Vrijdag. Je wil een cruise, dus is hij gestorven voor u zijn zonden. Oké. Dus je bent krijg je nou een stichtelijk praatje? Nou, ik weet het moet toevallig. Dus, ik denk, kom er aan, we doen maar een beetje mee. Okay, ja. Nou goed, ik vind er net heel veel met te melden. Maar... Wie ben we begonnen? Wie ben we begonnen? Nou, we zien dat we een beetje in ere horen kennen, hè? Ja. Ja. Nou, dieren. Succes, hè, met de rieren. Ja, dankjewel. Ja. Ik doe mijn best. Ik krijg inmiddels een paar warm hier trouwens in het... Lekker toch? Zinnen. Is nog officieel afsluiten? Dank u wel voor het zien deze podcast. Ik wil graag mensen bedanken. Freek Having achter de camera. Ja, dat is eigenlijk een zwarte camera. Ja. Camera obscura. Lenke Nijboer achter de orenkamer. Diencamera eigenlijk, hè? Dankjewel, nou, Lenke. Bart Volbera natuurlijk. En Edo Drekker. Edo Drekker, ja. Nou, dat is er al. Goed pisken weekend.